Het is woensdag 30 april, de dag dat. 30 april in 65 jaar, net zo rustig west had. Lauswol topkop Geert-Jan Vaatjes naar Mauritius verhuizet. We in Bient chipsproen uit de Bientuin. Oh, lekker! Goeiejoen en welkom bij Bient, een wetterkiste. Het is een martelwerktuig dat door de Duitsers broekt is in de Tweede Wereldoorlog. Een exemplaar daarvan is te vinden in het Verzetsmuseum Ljouwert. Dadelijks het verhaal dat erbij het. De waterkist, gebruikt door de Duitse bezetter om verzetsmensen in te martelen. Vol met water ging de verzetsman of vrouw erin, de deksel ging dicht en ging pas weer open als de verzetsman of vrouw wilde vertellen wat ze eigenlijk liever niet wilde vertellen. Leeuwarden en omstreken. Kwart zijn Leo. Het zal van de meeste Ljouwerters nog wel even wennen wezen, maar dit is de nieuwe lokale omroep van de stad. Leo had van het commissariaat van de media voor de komende 4 jaar de machtiging gekregen om televisie- en radio-uitsturing te maken. Ten koste van Mercurius. Die omroep belibbert Joet zien laatste dag als publieke lokale stuurder in de Frieske Haatstad. Ja, heer, even jongens. stil. Dames en heren, dit was onze eindjong Sentimental Journey. Remco Brattinga en ik hopen dat wij u veel luisterplezier hebben verzorgd en danken u voor uw aandacht. Casper Smits, welkom. Dankjewel. De nieuwe directeur van Leo, de nieuwe lokale omroep in Ljouwert. Wie het nedig, een nieuwe lokale omroep hier? Ja, wij wilden met iets nieuws starten. En als je met iets nieuws start, ja, dan zou je het nodig kunnen noemen inderdaad. Wij dachten dat we in een behoefte konden voorzien. En dat denken we nog steeds. Ja, want je kon niks zeggen van we helpen Mercurius en we laten die namen besteden. Dat is zo'n vestige namen hier in Ljouwert. Daar geven we maar verder. Dat had een optie kunnen zijn. Wij hebben ervoor gekozen om met iets nieuws te starten. Een nieuwe streep te zetten en daardoor ook weer een nieuw elan in de gemeente Leeuwarden te kunnen krijgen. Ook vanwege het feit dat we een nieuwe gemeente zijn in Leeuwarden. Hè. Het noordelijk deel van Borns-Terheem is erbij gekomen, dus tijd voor iets nieuws. Dat was ons idee. Ja, wat wordt Leo versturen? Leo is eigenlijk nu al een zender die moet eigenlijk gestart worden, zeg maar, als het hebt over een nieuwe lokale omroep die met beide benen in de stad en in de gemeente staat. Heel simpel gezegd, met nieuws, actualiteiten, maar ook een open podium voor iedere vrijwilliger die zich aanmeldt. Klinkt prachtig, ja. Maar hoe zie je dat van elkaar krijgen? Nou ja, we beginnen eerst maar eens met het nieuws. Dat is het allerbelangrijkste. Dat degene in de gemeente Leeuwarden weet dat er elke dag op de televisie, op de radio en op internet nieuws is. Dus alles wat er in de stad gebeurt, een grote brand, politieke intriges, maar ook de koe in de sloot, al dat soort nieuws. Daarvoor moet je bij Leo zijn. Ja, ik zei het al, Mercurius is zo'n vestige naam. Mensen weten misschien die omroep ik te vinden, die sturen passenberichten daarheen, die belly van, hé, er gebeurt wat. Leo is hartstikke verslaan. Nee, hoe zul je hem verzwaren hier dat de mensen hier meewerken? Nou, dat gebeurt al heel veel hoor. Er zijn al heel veel mensen die zich aanmelden voor Leo. Je hoort inderdaad geluiden van, Mercurius, dat is een gevestigde naam. Maar er zijn ook mensen weer heel blij dat er iets nieuws op stapel staat. Dus men weet ons inmiddels aardig te vinden. Ja. En de mensen die zich nog willen aanmelden als vrijwilliger, die kunnen dat altijd doen bij ons. Ja, nou ja, dat ben dan de mensen die het voor je werkje matten. Maar er ben ik mensen die dat nijs onleveren matten. En die weet je hem dan ik wel te vinden? Ja. Ja, we hebben, zoals het zo mooi heet, de haarvaten zitten in de Leeuwarden samenleving. En dat betekent dat er ook mensen van het voormalige Bornse Stim, de lokale omroep van Borns-Terheem, mensen uit de stad zelf. Dus die werkt eigenlijk met een soort van correspondenten. Mensen die verspreid in de gemeente wonen. En die op die manier hun bijdrage leveren aan de content, zoals het zo mooi heet, de inhoud. Ja. En Nijs is dan heel wichtig voor je? Ja. Wat kun mensen nog meer? Ja, dat ik de radio onzet op Leo. Wat jij ik dan? Overdag kun je eigenlijk een mix horen van muziek en nieuws.
korte nieuwsfragmenten en aan het eind van de dag toch wel een wat langer nieuwsprogramma. Ook gepresenteerde programma's. En 's avonds op de radio wat meer doelgroepenprogramma's, zoals dat heet. Wat meer specialistische programma's. Zoals bijvoorbeeld een countryprogramma of een politiek programma. Of nou ja, noem maar op. Van alles en nog wat. Maar wel vooraanstaand het lokale aspect. Dus echt met aandacht voor de stad, met aandacht voor de gemeente. Voor Leeuwarden dus. Ja, de gemeente Ljouwert is uitbreiden, maar ik een pad van Boansterhim. Dus dat gruttere gebied wil je hem nou even betjennen? Ja, dat willen we absoluut bedienen. En dat betekent dus dat het gebied groter is geworden. En we geven ook aan in onze naam, Leo, lokale omroep Leeuwarden en omstreken. Het gaat dus echt om de hele gemeente Leeuwarden. Ja. Nou praat je ook geen Fries, maar je bent een Grenzer van oorsprong. Nou eerder wel eens kritiek, die zeggen van, ja, met die Grenzers je nou de lokale omroep besturen? Ja, die kritiek die heb ik ook gehoord. En dat kunnen we eigenlijk alleen maar op zeggen dat niet klopt. Het klopt inderdaad wel dat ik op dit moment in de provincie Groningen woon. Ik heb jarenlang in Leeuwarden gewoond. Ik vind het een prachtige stad. Ik vind het een prachtige gemeente. Je hebt er echt wel binding mee. Ja, absoluut. Ik heb er gestudeerd. En niet alleen ik doe het, maar alle mensen om mij heen. Het bestuur, het programma-bepalend orgaan, zeg maar, het beleidsbepalend orgaan, PBO genoemd. Dat is een orgaan, dat is helemaal Leeuwarders. Dus ontzettend veel wortels in Leeuwarden. Dus de opmerking dat wij vanuit Groningen de boel wel eens zouden willen overnemen, want die opmerking hebben we ook gehoord. Dat klopt het net. Die wijs ik toch echt van de hand. Want je zelfs ik verhuis die discount op mijn hele gezin. Je hebt je baan als docent op zijn om dit avontuur om te gaan. Dat klopt. Dus je neemt het echt serieus. Ja, het zou nu toch wat raar zijn als ik zou zeggen van nou, weet je, het is eigenlijk één grote grap. Weet je, het is 1 april, een beetje verlaten 1 april grap. Nee, natuurlijk niet. Ik neem het absoluut serieus. Want Leeuwarden, de gemeente Leeuwarden verdient een goede, nieuwe lokale omroep. Wanneer is de eerste uitsturing? Wanneer zie je hem los? We hopen dat we het begin van de zomer kunnen starten met in ieder geval de uitzendingen. Omdat we nog moeten wachten op de vergunning. Ja. Want we hebben wel de licentie, maar nog niet de vergunning. Nee. En aan het eind van de zomer hoop ik toch echt vol los te kunnen gaan. Oké, dank en succes. Graag gedaan, dankjewel. De Tweede Wereldoorlog in 5 objecten, dat is het thema van uw riege deze week. En joert het derde object uit het Verzetsmuseum Ljouwert, de Wetterkist. Een object met een grut verhaal erachter. Een verhaal van marteling en onderdrukking. De waterkist, gebruikt in het Burmania-huis hier in Leeuwarden. Gebruikt door de Duitse bezetter om verzetsmensen in te martelen. Op het eind van de oorlog is de Sicherheidsdienst vestigd in het Burmania-huis in Ljouwert. De inlichtingendienst van de Duitsers is vooral uit op informatie over het organiseerde verzet. Dat gaat gauw dus hand in hand met terreur, wreedheid, mishandeling en marteling. Een voorbeeld daarvan is de Wetterkist. De Sicherheidsdienst die hadden natuurlijk gingen veel naar dorpen en plekken en plaatsen toe in Friesland voor onderzoek en naspeuring. Op een van die tochten is blijkbaar op een boerderij deze kist ontdekt. En de SD'ers die er waren, die hebben bedacht, die kunnen wij goed gebruiken. We nemen hem mee naar Leeuwarden, we vullen hem met water. Verzetsman of vrouw gingen dan in en met een grote klap ging deze deksel dicht. De kist ging pas weer open als je wat te vertellen had. In het museum besteden we aandacht aan het onderdeel macht en gezag. En dan heb je het vaak over de Duitse bezetter. En die deed dit en die deed dat. Maar het gaat natuurlijk verder dan alleen de Duitse bezetter. Er was natuurlijk ook een deel van de Friese bevolking die collaboreerde. Die samenwerkte met die Duitse bezetter. Om ervoor te kunnen zorgen dat macht en gezag goed werd uitgeoefend in Friesland. En achter mij is een portret te zien van een burgemeester. Burgemeester Feitsma uit Kollemerland. Een burgemeester die lid was van de NSB. En deze meneer deed actief mee met die Duitse bezetter. Was dus een Fries, een Nederlander, die ook dingen deed waarvan wij wel toch wel zeggen van daar krap je je toch af en toe achter de oren wat daar gebeurde. Tezamen
zullen wij opbouwen. Een vernieuwd Nederlands volk. Houdé! Ik weet niet of de burgemeester weet had van alles wat er gebeurde. Er zijn toch wel veel discussies over wat wisten mensen nou eigenlijk precies in die tijd. En met marteling en dergelijke liep men niet te koop. Dus het kan best wezen dat Feitsma niet heeft geweten van de martelkist. Maar Feitsma heeft wel meegedaan aan de vervolging van Joden. Heeft er wel voor gezorgd dat in zijn provincie of in zijn gemeente verzet natuurlijk niet geaccepteerd was. Dus heeft ook meegedaan, heeft een deeltje gedaan aan dat grote radarwerk wat we bezetting noemen. En morgen het verhaal over het valske persoonsbewijs van Hazer politieman Harm Prins. Wraak, dat is waar de haatpersoon in dit boek op uit is. Het heet De Stilte voor Julia. Morgen luidt het in de winkels. Ik mocht het alvast lezen, want de schreeuwer die zit je bij mij in de studio. Dervent Christmas. Welkom. Dank u. Een pseudoniem? Nee, ja, die vraag hoor ik heel vaak. Ja, dat wordt wel jou. Een prachtige Ja, naam, Dervent Christmas. Ja, het is een hele mooie naam. En ik ben wel een beetje gewend dat mensen erom vragen. Want als je geboren wordt met die naam, dan moet je eigenlijk altijd iets uitleggen. Dus ik ben het inmiddels wel een beetje gewend. Maar ik denk dat ik de enige schrijver in Nederland ben achter wiens naam staat geen pseudoniem. Nee, ja. Nou prachtig. Dan weten we dat. Je bent stadsdichter van Ljouwert West. Klopt. Ja. Dit is je derde boek. Klopt ook. Waar gaat het door? Ja, het gaat over een leraar, Aaron Nijdam. En die verliest in korte tijd zowel zijn vrouw als zijn dochter. En hij weet wie verantwoordelijk is voor het verlies van vrouw en dochter. En hij besluit om wraak te gaan nemen op die persoon. Ja. Er zitten nogal wat ingriepende scènes in het boek. Klopt. Dit is er een van. Nog even keek ik naar links, naar de rouwwagens die langzaam mijn vrouw volgden. En toen trok ik ook op. Eerst heel rustig, daarna met meer overtuiging. En uiteindelijk gaf ik een flinke stoot gas en stuurde mijn Volkswagen met een scherpe bocht naar rechts. Weg van mijn vrouw, weg van de stoet. Ik wierp een laatste blik in de binnenspiegel. Mijn vrouw en ik raakten snel van elkaar verwijderd. Wat gebeurt hier? Ja, dat is de openingsscène van een boek. Zijn vrouw wordt begraven. En ze ligt opgebaard bij hem thuis. En als dan de stoet wegrijdt, besluit hij op het allerlaatste moment dat hij niet meerijdt in een van de volgauto's, maar dat hij zelf gaat rijden. En als dan de stoet naar links gaat, besluit hij om rechtsaf te gaan, omdat hij een plan heeft, namelijk wraak nemen. Ja. En daarvoor moet hij eerst even verdwijnen, om zich in alle rust voor te kunnen bereiden. Dus hij gaat een hele andere kant op. Hij gaat niet naar de begrafenis van zijn vrouw. En is helemaal vol overtuigd van zijn wraak. Ja. Ik heb het boek lezen. Na de eerste pagina hier ik echt het piekenvel overal staan. Ben Craig Memben. En dan lees je dus dat de dochter van de haatpersoon om het leven komt. Ja. Hoe dichtbij komt dat bij jou? Nou, niet zo dichtbij dat ik zoiets heb meegemaakt, maar wat ik wel heb ervaren. En zo is het boek eigenlijk ontstaan. Dat was de eerste gedachte, zeg maar. Toen in 2008 mijn eerste dochter werd geboren. Toen veranderde ik als mens, dat merkte ik. En mijn vriendin had dat ook. En we hadden het daarover van, waar zit die verandering in? En na een tijdje zeiden we van, ja, we zijn zo kwetsbaar geworden door de geboorte van ons kind. Dus als het kind iets gebeurt, dan zijn wij ten einde raad. En als ons iets overkomt, dan is dat kind alleen op de wereld. En die breekbaarheid, dat was een eerste gedachte. Ik dacht, ja, daar wil ik iets mee. Maar ik wist nog niet wat. En uiteindelijk, na een tijdje, is zeg maar dit boek hieruit ontstaan. Maar die breekbaarheid, die kwetsbaarheid, ja, ik denk dat je dat ook zelf gevoeld hebt dan, als je dat leest. Dat kwam wel binnen, kan ik wel zeggen. Maar die dochter in het boek en die vrouw, dat is die toch wel heel dicht bij jou qua karaktereigenschappen? Dat doe je jou dan wel in het boek, in het schreeuwen? Ja, ik heb dit keer wel voor gezorgd dat de vrouw heel erg op mijn vriendin lijkt. Tenminste, dat vind ik. Mm-hmm. En dat mijn dochter ook wel op mijn dochter lijkt, op mijn oudste dochter. En dat maakt het schrijven wel beter, zeg maar, makkelijker. Maar ook wel lastiger weer. Omdat je soms scènes ging bedenken waarin, de scène waarin het kind om het leven komt. Dat vond ik echt heel confronterend. Ik vond het heel moeilijk om dat te schrijven. Daar voelde ik inderdaad ook kipvel over mijn lijf. En het ging bijna zover dat ik in tranen achter de computer zat. Het gaat over wraak. Een film wordt in het boek benoemd, Punisher. Daar is het eigenlijk een beetje op gebaseerd. Even een fragment uit die film. They thought they murdered me. They were wrong. Don't let your memories kill you. They
They can't kill me. I'm already dead. This is not revenge. It's punishment. The Punisher. Nou, dat ziet er wel heel heftig uit. Ja. Hien je deze film zelf zien en dacht je van... hé, dat met uw broek in het boek, of hoe werkt het dat? Nee, ik had het idee voor het boek al. En toen ben ik op zoek gegaan naar films waar ook wraak in zat. Omdat ik het leuk vind om films te gebruiken in mijn boeken. Dat doe ik eigenlijk in elk boek. En daarmee probeer ik een soort referent op te roepen. Dat mensen iets lezen over die film in mijn boek. En denken, oh, dat soort beelden, daar moet ik aan denken. Dat soort sferen. En dan leen ik als het ware die beelden uit de film. Ja, dit is natuurlijk heel onrealistisch wat we hier zien. Maar ik moet zeggen dat het inspireert wel. Want ik kan me voorstellen dat je zelf, als je denkt ik ga wraak nemen om iets wat mijn kind is aangedaan, dat je denkt, ja, maar ik kan dat niet doen. Dus je hebt dat relativerend vermogen. Maar ik kan me voorstellen, als je net zo'n film hebt gezien en je zit in die emotie van het verlies van je kind en je vrouw, dat je dan wel je laat inspireren. Dus ik had die film ook wel nodig om iemand zover te krijgen om het te gaan doen, Ja, zeg maar. precies, Ja. om jezelf ook ergens over een grens te trekken misschien wel. Ja. Nou ben je zelfs docent op een school in Heerenveen. De haatpersoon in het boek is dat ik. Wat is werkelijkheid en wat is fictie in het boek? Is daar een groot onderscheid in? Ja, ik speel eigenlijk heel erg met werkelijkheid en fictie in dit boek. Dat is onderdeel van het hele verhaal. Wat is nou echt en wat is niet echt? En ook binnen het plot is dat heel erg van belang. Ja. En daarom vond ik het ook zo leuk om hem een leraar te maken. Omdat ik zelf leraar ben. Dus iedereen denkt dan van, hey, gaat het dan over hemzelf? En het speelt op een school. Is het dan zijn school? Ja, er is een heel duidelijke link. Ik heb heel veel collega's geleend in het boek. Dat weten ze ik? De meeste wel, ja. Ik heb bijvoorbeeld een collega die heet Eilert Lubbers. En die heb ik in een boek Lubbe Eilerts genoemd. En zo heb ik meer namen omgedraaid. Ik heb karaktereigenschappen heb ik geleend, heb ik uitvergroot. Ja, en de school die ik beschreven heb, is de school waar ik werk. Die heb ik steeds in gedachten gehad, terwijl ik schreef. Ja. Nou, we zullen het boek lezen. Van morgen luidt het in een winkel. Al plan voor een nijboek weer? Ja, ik ben voorzichtig aan al begonnen. Een beetje overleggen met de redacteur. Wat dingen aan het verzamelen. En nou, het komt vast een heel mooi boek weer. Oké. Tiege dank voor je komst, voor uw les. Geen dank. We zullen de tuin weer in. Uw eigen bientuin, mooi grientekweker Aad Oostenbrug van Donkerbroek. De vergeten grientes, die matten waarom komen en de tuin die mat ek nette krees, want dat is goed voor de bijen. Je kunt thuis ook heel eenvoudig zelfs een grientetuin maken. En om het nou vakantie is, litten we de riegen nog recent. En dit keer wordt de zinnenwortel planten en maken we een insectenhotel. Hey Aad. Hey Miranda. Is dit nijdig? Nee ja, Broek ik hem even. mooi. Groenboor toch? Groenboor. Yes. Zit niet een snoer aan. Ha, dat red ik niet mooi. Mooi zo. Kom zo bij die hè? Ja, best. Hartstikke leer hè? Niet met de maan dus. Hey. Wat doen we Joet? Nou, ik ben met een insectenhotel aan de gang. Dat, als het aardig is, doe ik eens goed boren, dus dan maakt het wel even aan, meidje. Leuk. Waarom doen we dit? Nou, dit is een insectenhotel, bijenhotel. En er zijn een hele product bijen, waar we eigenlijk net mee weten. 350 soorten houden we wel. En dat zijn solitaire bijen en die lezen hun eikens in zulke gatjes. Ja. Of in holle stengels, dus ik had er wat binnen aan de zacht. En dit is bergamot. Dit is een kroert, die heeft holle stengeltjes. Bijen die boren je gat in en die lezen hun eikens hierin. Ja. Is het goed voor je tuin? Een bij is onmisbaar voor de tuin. Het bestoven. Ik boor nog even. Doe dat maar in. Nou, dan smaaien. Wil ik beter in boren dan in die zak leer. Dit ligt het krees. Nou, zullen we hier maar deel zetten? Ja. Zicht op het tuin. Prachtig man. Het is extra van betaling. Zou je dat? Een luxe plakje. De sennewortel. Dit is familie van de senneblom. En dit worden hele lange, lichte wortels. En die kan je eten. Daar kan je van alles van maken. Je kent het als je rappelbroeken. Ze zijn een beetje smotsiger. Dus mensen die het van een blommige beeldstarie houden of zo, dat zult niks wijzen. Maar je kan er hele warme dingen mee doen. Dat is heerlijk eten. Hartstikke gezond. Ik zeur de ben al. Getsie. Nee, jongen, daar kan ik chips van maken. Oh! Zeg maar, als een muziekje. Lekker. Ja. Dit is maar de groenie. Dit is maar de groenie. We zullen het even losmijten een beetje en dan kan je er gewoon indrukken.
Zie Miranda, dit is onze salade. Met knienenbladden. Die staan een beetje onder het strier en we zijn mooi bleek. Had me wat van wietlof. Kun je het eten? Dit kan je als salade wel eten. Zelfs nou wel. Het is geen groen, hè. Maar voor krijg je dat het lekker is, hè? Ik vind het lekker. Maar dit het net elke niet. Nee, er zijn weinigen die dit hebben. Hartstikke aardpeer, dat is ik familie van mijn zonnewortel, dat ben het volle meesten die dit hebben. Oké. Nou, als je de kast zien, je bent al uit erin, hè? Ja. Maak het neer uit hoe ze in de groen dorst, als ze maar onder de modder zitten. Een centimeter of 4, 6. Ja. Dingen door het eigenlijk altijd. Maak eens gewoon een geultje. Rustig erin. Net maar de water. Nee, dat maakt het niet uit. Ze vindt het paard wel. Maakt het niks uit. Er is nog niks van, je moet mooi overal zijn. Ja, de blender. Ja, ik zit steeds al meer in te zien, maar crazy, hè? Stier er maar blitz op. Het komt net zo krijg, ja? Koeltje meid. Nee. Dus dit liep dus op Zinnenblom? Ja, dit is familie van de Zinnenblom. Maar stel maar eens natuurlijk wollen dit ik, waar keep je ze dit aan? Nou, als je op internet zoekt, dan zijn er wel bedrijven die er in de handel hebben. Dan is er nog wel aan te komen. Dit is zonnewortel, die schil je gewoon in mijn dunschilder heet het ook, een dunschilder. Ja. Kapjes er even af. Dat is de zonnewortelsap. Die hak eerst alleen een steen van tevoren en dan kan je de schilder heel makkelijk afhalen. Dus krijg je lijkt het wel wat op kreeft, mooi wit vruchtvlees. En als die dan even in een bouillon dorst, pureren en dan kan je er van allerlei dingen doorheen doen, kroeren. En heb je nog spek en prei terug? Spek en prei en een siepeltje en wat crème fraîche. En een klontje boter. Nou, wow. Dat is een lekkere sap. Echt een vergeten groente. Dit wordt de chips. Zei ik nou gehouden? Nee. Oh, nou, hobby. Nou, hou maar. Maar dit is wel in te nemen, of net? Heerlijk, Aad, echt. Nou, je haast in chips. Van de Zenderwater. Ik ben gek op chips. Oh, lekker. Er zit niks op. Geen zout, helemaal niet. Het is puur natuur. Oh, ik heb nog een verrassing voor jou. Denk ik wat overdressed voor die natuur met nee, het wordt hartstikke creëren, ja? Dat ik jou, hè. Ik ken best wel. Daar zit ik huisjes in. Ja. Mag ik even... Nou, nog zei ik, maar daar is ik even heen. Maar... Nou, sorry, straks wel. Ik ga hier even verder te vertellen, die zonnewortel, dat werkwoord wordt op ingewonnen. Ik dacht even een officieel moment. En een verrassing. Mooi, man. Heb je een idee? Nou? Tadaa! Ja. Wat een plaatsje, hè? Leuk stel, toch? Jongen, dappere duo. Is hij wel even skeren, kind? Ja, nou, doe haast een poekeltje op, kind. En toch staan ze de creërs op. Vragen aan Aad kun je stellen via de mail aadklaske@online.nl. En ons via deze bient morgen dan weer de verzels weer. Graag om dan, van nog een noffelijke jong verder.